Zo'n 3600 enthousiastelingen binnen het Ameloon aanreizigen voor de 9e editie van de Adventure Run. En van die 3600 atleten draven er 1400 de hele marathon. En wij richten ons dan vooral op de wedstrijdrenners. Maar onder oren Siep van de Ploeg. Hij praat hier mooi de favoriet bij de vrouwen, Yvonne Kassenberg uit Ljouwert. En dit is de winnaar van vorig jaar bij de Molie, Erik Negerman. En Negerman verwacht het een zwiere wedstrijd. Ja, dat hoort er ook bij, hè. Op een eiland met strand en met mooie bos. Het is ook hartstikke mooi om die elementen ook even te trotseren. En we lopen al vaak genoeg op het asfalt, dus super mooi. Het parcoursrecord zit er net in, hè, denk ik. Nou, ik denk het niet, nee. Is het nog het parcoursrecord? Ja, volgens mij, vorig jaar liep ik 1:10:02. Nou, en dat het nou wat zwaarder is, de vorm is ook wat minder. Dus dat, maar misschien met de andere man heel goed in vorm, wie weet, hè. Dat kan ook. Maar een nieuw parcoursrecord, dat zult toch dreig worden, want de organisatie had het parcours zodanig verloren en vooral ik zwidder maken dat een nieuw parcoursrecord eens net realistisch is. 300 wedstrijdrenners verlieten dan het dorp Nes. Volgen toch maar liefst ongeveer 100 recreanten. En dan gaat het via het bosk op naar het stroom. En het tempo Faron leidt heeg. Onder leiding Gadisha, een Ethiopiër, wenachtig in Eindhoven, en Ivan Kaminga. Zij hebben al een liedje vastsprong en daar gaat Erik Negerman, de winnaar van de slachtenmarathon. En als eerste uit het bosk komt dan Ivan Kaminga. Gadisha moet dan al passen op de eerste versnelling van de atleet uit Nieuwe Pekela. Kaminga komt dan ook als eerste aan op het stroom. En bij de Adventure Run moet er in totaal maar liefst 6 kilometer over het stroom online worden. En als dat net genoeg is, had de organisatie besloten om het dit hier in 2 keer te doen. Eerst 3 kilometer over het stroom, dan de Werro, door de duinen en vervolgens nog eens 3 kilometer over het stroom. En dat maakt het vreselijk zwier. Nog altijd is het de vastsprong van Ivan Kaminga. Megasa Gadisha kan het hege tempo net vol horen en komt dan in het groepje daarachter met Karanu, Ben Stellingwerf en Jan Stuursma. En vooral deze Timothy Karanu. Hij pleert een versnelling en gaat dan op jacht naar de leider in de wedstrijd en dat is Ivan Kaminga, de beroepsmilitair uit Nieuwe Pekela. En dan hebben we er zo'n 9 kilometer op zitten bij deze Adventure Run. Heel waai is er dan al een behoorlijk gatslijn, maar de nummer 2. Want hier gaat Kaminga heel waai, naar dik een jaloere, 22 minuten. En daarachter is het dan Timothy Karanu, de Keniaan, ek wenachtig in Eindhoven. Via de smelle diekjes gaat het dan op richting Buren, via het natuurgebied de Kooi naar de Zeediek. En dan hebben alle atleten dus aan 14 kilometer op zitten. En dan komen we om bij de Zeediek. Ik was aan zwier gedeelte in het parcours, pal in de wien, 3 kilometer. Maar onder leiding nog altijd een Kaminga. In 2010 nog winnaar van de marathon van Ljouwert. En hoe gaat het dan met Erik Negerman? Nou, de oud-Bolzeter rint 4 achter de koprenner. Op een minutenstrijden van Kaminga rint dan Negerman. En hij had het dreig. En Faron nog maar eens de versnelling van Kaminga. Om te onderstrepen dat er maar één absoluut de sterkste is hier bij deze 9e editie van de Adventure Run. Hij komt zelfs nog in de buurt van het parcoursrecord. Hij wint in een tijd van 1 uur, 10 minuten en 42 seconden. Een hele knappe tijd, maar 40 seconden boppen het parcoursrecord. En toch is de beroepssoldaat uit Nieuwe Pekela net uit de lieken. Ja, het vond mee van. Ja. Het stond wel wat me niet echt super schokkend. Ja, het is wel lastig. En zeker het strand ook. We hebben dan een goede pas. Maar het was wel goed te doen. En dan finish Timothy Karanu, de Keniaan, als tweede op zijn orenminuut van de winnaar. En dan is er ook nog wachtje op de man die zijn titel kwijtrekken is, Erik Negerman. Negerman komt uiteindelijk als 5e oer de streek op 4 minuten van de winnaar in een tijd van 1:14:38. En dat is toch redelijk teleurstellend. Gisteren niet helemaal fit. En vanochtend ook een beetje twijfelen. Ja, je wil wel graag meedoen. Ja, dus het was meer zat er vandaag niet in. Beste vrouw is ze als verwachte Yvonne Kassenberg uit Ljouwert in een tijd van 1:24:01.